Ik ben Anna Rosa. En ik ben Donna. We doen de groeten aan thuis. Ik wil de groeten doen aan thuis en mama en al mijn vrienden. Ik ben Jantje Prosman, ik kom uit Westerhaar en ik wil graag de groeten doen aan Jeanette Jager. Ik kom uit het mooie Waspik en ik doe de groeten aan iedereen in het bijzonder en mijn klas en mijn familie. Nou, wie wil je de groeten doen? Ik doe de groeten aan mijn vader en mijn oma. En ik doe de groeten aan iedereen die ik ken. Hij wil de groeten aan zijn vader en moeder doen. Mijn naam is Safira en ik wil graag de groeten doen aan mijn lieve Josje met wie ik hier ben. Ik zou er graag de groeten willen doen aan mijn moeder, mijn oma en mijn opa en mijn andere opa en oma. Papa en Vera en Anne. Ik wil de groeten doen aan mijn oma die in het ziekenhuis ligt omdat ze een nieuwe soort been nodig had. Wij willen de groetjes doen aan familie en vrienden. Sinterklaas en de kusjes. Mwah. Doei!